is er op reis is online volledig uitverkocht. En dat is heel bijzonder, dat hebben we nog nooit eerder meegemaakt. Van Zeeland, Amsterdam, Maastricht, heel veel Duitse gasten hebben we ook, heel veel Belgische bezoekers. Dus Leeuwarden staat zeer zeker op de kaart en Friesland ook. Wat we nu merken is dat heel wat mensen die toch nog zouden willen komen, vooral heel teleurgesteld zijn dat ze er niet meer in komen. Er zijn inderdaad een klein aantal bezoekers die iets minder begripvoller reageren. Maar daarentegen zijn er ook heel veel die wel heel leuk reageren. Die met zakken kruidnoten en bossen bloemen komen omdat we hard werken. Maar er zijn inderdaad wat bezoekers die zo teleurgesteld zijn dat ze vanuit hun emotie best wel pittig kunnen reageren. Ja, en wij zijn dan, zowel de telefonisten als wij aan de balies, zijn natuurlijk dan wel even de eerste aanspreekpunten. Dus het is voor ons wel zaak om daar wel kalm en rustig in te blijven.